Dit programma is mede mogelijk gemaakt door de provincie Zeeland en het Europees Landbouwfonds voor Plattelandsontwikkeling. In mijn herinnering ging Jan Raas briesend door het leven. Joop Zoetemelk reed als een pannenkoek in de eerste toerweek van 1980. Raas brieste dat het anders moest, ging in de ploegentijdrit als een beest tekeer. En Joop won de Tour. Jan Raas, kalend voorhoofd en een bril, zag er eigenlijk uit als een boekhouder. Maar zijn naam rijmt op baas. En dat zal geen toeval zijn. Jan Raas was een baas. Jan Raas, de briesende baas. Daar komen ze, Jan Raas, ongelooflijk, Jan Raas, wereldkampioen, Dietrich Thurau tweede. Mevrouw, Jan Raas? Jan Raas, kent u die? U weet niet waar die is? Hij moet hier wonen. Ik zou het niet weten, sorry. Maar ik woon hier nog maar 2 jaar, dat scheelt misschien. Meneer, wij zijn op zoek naar Jan Raas. Kent u hem? Nee, die ken ik niet. Ja, een wielrenner. Ja, dat weet ik wel, maar ik ken hem niet hoor. Jazeker. Die kennen we zeker, ja. Komt u er wel eens tegen? Ja. Wat is het voor man? Ja, wat is dat voor man? Een oud coureur natuurlijk. En doordat hij natuurlijk zo beroemd geweest is, is het gewoon een hele eenvoudige man, zoals wij. Het was in elk geval iemand met een ongelofelijke drive. Die precies wist wat hij kon en veel belangrijker ook wist wat hij niet kon. Een geweldige coureur, eendagscoureur. Beter heeft Nederland nooit gekend. 10 Tour-etappes, 5 keer de Amstel Gold Race. Nou, Ronde van Vlaanderen, Omloop het Volk, Milaan-Sanremo. Hij kon zich focussen op één wedstrijd. En als hij die wilde winnen, dan won hij hem ook gewoon. Raas was een cowboy op de fiets natuurlijk, hè? Maar wel een bepalende cowboy. Raas was een heel dominante man die het hele peloton in zijn hand kon zetten. Voordat Hinault opstond, was hij de baas van het profpeloton. Als je als wielrenner wat wilde en je had niet de toestemming van Raas, ja, dan kon je het wel vergeten. Raas is de baas, helaas, en de rest is kaas. Daar kwam het ongeveer op neer. Meneer, we zijn op zoek naar Jan Raas. Oh, ik zou niet weten waar ik die moest vinden. Nee? Ik weet dat hij hier in het dorp woont, maar... Voor de rest kent u hem niet? Nee. U ziet hem ook nooit? Ik ben weinig thuis, dus waarschijnlijk kom ik hem ook weinig tegen. Mevrouw, we zijn op zoek naar Jan Raas. Kent u die? Ja, Jan Raas ken ik. Die woont verderop in de straat. Oh, ja, Raas. Waar dan? Oh ja, maar dat zeggen we niet, toch? Dat zeggen we niet, nee. Ja, Kees Raas, dat is waar, die woont hier een netje verder. Hè? Waar woont hij precies? Ja, het is nu gesloten, want dat was een fietsenzaak had hij. Ja, je kunt nog zien, er zitten 2 etalage ramen. En die, verderop in de straat? Dat is een netje verder. Oké. Ik denk nummer 24. U bent zelf fietsenmaker geweest, toch? Ja, ik ben zelf fietsenmaker geweest en 35 jaar. Een speciale racefietsen, hè. Ja. Een eigen merk, Sera, hè. Sera Sport. Ja.
En vandaar dan, ik deed racefietsen en Jan wou gaan fietsen, dus de link is vlug gelegd. Wat zijn dat voor foto's? Nou ja, de Zeeuwse renners die kwamen, die namen eens een foto mee. En die werden dan hier opgeprikt. Sommigen hadden er nog. Dat was Jan in zijn jonge tijd, in de amateurtijd deed bij Van Herp. En dat is Kees Renmeester, en dat is, die heeft met Caballero gereden. En dat is een neef van mijn moeders kant. Hij houdt zich een beetje verborgen. Waarom doet hij dat eigenlijk? Nou, hij zegt altijd van mijn tijd is al zo lang geleden dat de mensen die nou fietsen in de belangstelling staan. En hij zoekt die publiciteit niet meer. Nee. Waarom? Ja, waarom? Gewoon omdat hij zegt van nou, ik heb het allemaal gehad en wat moeten ze over mij nou nog schrijven? Wat voor wielrenner was het? Nou, wel een goeie dacht ik. Hè? Als je kijkt wat hij allemaal gewonnen heeft. Het was ook een slimme renner. Hij was geniaal in het doorgronden van de koers, de belangen die er speelden en de persoonlijkheden van de renners. Echt, dus ook psychologisch. Hè? En hij kon jongens opzwepen of ontmantelen. Hij had dat in de hand. Armstrong heeft dat ook een beetje. Raas had dat nog veel sterker. Maar wielrennen is natuurlijk net als schaken. Je moet vooruit kunnen denken. Je moet 2, 3 zetten vooruit kunnen denken. Nou, Raas die kon wel 8 zetten vooruit denken. Hij kende iedereen. Dat is bekend. Als hij op een gegeven moment wist dat iemand ruzie had met zijn vriendin of wat dan ook. Raas kende het. Hij zag al aan hoe iemand op de fiets stapte van die is goed. Of die niet goed. Of die moet mee hebben of die mag niet mee. En ik denk dat Jan Raas wat dat betreft een wielergrootmeester was. Komt hij hier wel eens in de winkel? Ja. En ook in de Rabobank tijd, toen die ploegleider was, kwamen ze ook nog eens hier. We hebben dus ook die bus, waar dus de buschauffeur Piet Vos op rijdt, is ingericht. En met vriezen, koelen, drogen. Hij doet ontzettend veel voor de voetbal. Dus hij is echt een voorman. Hij doet de kantine en niks is hem te veel. Ik ben op zoek naar Jan Raas. Is die ergens? Die is er nog niet, denk ik. Komt hij vaak hier? Ja. Is hij een bijzondere man? Denk het wel. Een sportman, denk ik. Op een top. Kijk, als ik nu op 's Heerenhoek kom, dan natuurlijk heeft iedereen het over Jan Raas. Het is nog steeds de meest prominente inwoner van dat dorp. En iedereen weet, Raas is een speciale. Ja, we moeten hem respecteren zoals hij is. Iedereen heeft hem wel een paar keer benaderd van Jan, werk alsjeblieft mee. Of mogen we jou nog een keer interviewen? Of vertel nog een keer een verhaal. Kom nog een keer langs. Hou contact. In de wielersport, daar zie je hem niet meer. Hij heeft het helemaal gehad, denkt men. Want dat zegt hij ook niet. Want ja, contact met Raas leggen, dat is onmogelijk. Ja, ik zou willen voorstellen, bel hem en ervaar wat er dan gebeurt. Hij komt wel bij de voetbalclub, bij Patrijzen in 's Heerenhoek. Het schijnt dat hij daar friet en frikandellen bakt op zondag. Dus het is allemaal een leuk verhaal, maar de wielersport die heeft afgedaan bij hem, volgens mij. Daar heeft hij een kater van overgehouden en dat zit heel diep. Volgens mij is heel Zeeland nog steeds
ongelooflijk trots op Raas. Hij zou een ambassadeur voor die provincie kunnen zijn. Hij zou echt een deuropener kunnen zijn. Maar het is een rol die hem niet ligt. En die zich ook niet makkelijk zal laten opdringen. Dus ja, daar moeten we ons maar bij neerleggen. U kent Jan Raas? Ja. Hij is heel gesloten, je kunt hem niet mogelijk benaderen. Heeft u hem wel eens gesproken? Ja, dat wel. En wat zegt hij dan? Een praatje. En dan? Waar gaan we het over? Over het weer. Het weer. Bedankt. Zo kijk. Ik zeg altijd, als je klein trapt met de training, dan kan je ook groot trappen. Ja. Altijd. Dan kan je altijd groot trappen. Maar dan doen we net of het koers is. Het leukste is bijvoorbeeld een Jonas Peter. Of wat hij nou eerst is, tweede is, of 24 of 37. Ik kom altijd zo over de lijn van, hey, yes, ik heb gewonnen. Wil je het unieke met je kop in de wind wielershirt winnen? Ga dan snel naar www.omroepzeeland.nl en doe mee.